Het personeel van Binnenlandse Zaken die heeft er onlangs geprotesteerd bij het kabinet van de vice-president. Aan shop steward Jermaine Lichon vroegen wij om een update. Wat is er allemaal bereikt uit deze protestactie? U hoort Jermaine Lichon, shop steward van de bond bij Binnenlandse Zaken. Ik heb wel opgemerkt, ik heb vandaag Star Nieuws gelezen. En dat gaf toch een goed gevoel dat die ambtenaren niet hoeven te vriezen. De ambtenaren worden op een of andere manier wel geaccommodeerd. Dus dat geeft wel een goed gevoel. Ja. Maar wat geeft u dan geen goed gevoel? Wat mij eigenlijk heeft getriggerd de afgelopen dagen is waar de voorzitter van de PL aangeeft dat ik en mevrouw Grant en ik politiek bezig zijn. En wanneer ik opkom voor ambtenaren, zet ik politiek aan een kant. Ja? Het gaat nu om de ambtenaren en dan praten we over ambtenaren kwestie. Ik was daadwerkelijk, iedereen kan het beamen, ik was op de lijst van de in Wanica, ja, op nummer 3, het is wel waar. Ja, maar na de verkiezingen heeft u zelf opgemerkt dat ik een hele tijd stil heb gezeten. Wie heeft me wakker geschud? Bronto Somoharjo. Want die man begon met dat van die 400 beleidadviseurs. En dat ben ik wiki. Dus die je tak over politiek, min op ik maar die je kon naar milk ambtenaar, dat je bevriesen money, nanga dis, nanga dat, nanga zo, dan moet ik je wel antwoorden. Want deze minister doet alsof hij zo heilig is, maar zo heilig is hij niet. Want hij praat over spookambtenaren. De directieleden op het ministerie van Binnenlandse Zaken, waar zijn ze? Bronto Somoharjo heeft allemaal naar huis gestuurd. Ook ambtenaren op lager niveau heeft Bronto Somoharjo naar huis gestuurd. Waarom? Om zijn mensen te accommoderen. Dat wil zeggen, jij creëert ook, in diezelfde tussentijd waar je praat over spookambtenaren, creëer jij ook spookambtenaren. Want je kon die mensen anders inzetten, toch? Waarom heeft hij dat niet gedaan? Maar je stuurt die mensen naar huis. Werk met die mensen zijn Surinamers, zijn ambtenaren, toch? Maar je praat over spookambtenaren terwijl Yusrefi creëert wel spookambtenaren. Dus Bronto Somoharjo, ik ben bang voor deze man. Ik ben bang, niet bang, maar ik ben bang dat hij het niet gaat maken 5 jaar. Want als hij zo doorgaat, I'm sorry. Deze man is te persoonlijk bezig. Die man doet ook nog wat anders. Die man stopt contracten op het ministerie. En in diezelfde tussentijd dat hij die contracten stopt, gaat hij andere contracten aan. Dat wil zeggen, is een poerbroeko, weerbroeko. Dicholo, tapolo. Dat na beleid van minister DC. En dan vraag ik mezelf af als hij een leider is om Suriname te dienen. Ja toch? Of amande dat is ook die partijloyalisten. En dan geeft dat echt geen goed gevoel. No. Maar trouwens, meneer Lichon, dat een minister dat door registreer aan personeel voor Bisano. Er zijn 4 categorieën, zegt hij. Ja. Zij je vindt van ontwikkeling dat? Oké, dat is goed. Alleen vind ik van hij kon dat eerder hebben gedaan. Want ik vind dat je een jepisma, waarom was je niet al lang begonnen? Deze man zijn beleid was om die mensen helemaal weg te halen. Maar omdat de president en de vicepresident, daarmee ik loop van VP, vicepresident Ronnie Brunswijk. Amantaki, ik ben de vicepresident voor alle Surinamers. En meneer Brunswijk, big up you, taki, i uit dat woord dat en misap taki meenen toe. En misitaki bakadi vicepresident zijn excellentie takasaning, dan misitaki zijn excellentie Chandrika Persat Santoki ook toe taki no ambtenaar no afvrees, de man ook is de money, de man zet de in voor de Marokko. En dat geeft een goed gevoel, ja. Maar dat je lukutaki agers lijkt naar de regering, de regering. Want Bronto Somoharjo wil andere dingen doen, terwijl de president en de vicepresident bezig zijn met een ander soortig beleid. En dat spreekt me niet goed. No. Maar hier schreef meneer Paul Somoharjo taki. Ja. Meneer Paul Somoharjo tak over de beschuldigingen. Sa contact e-adres dat u afvoerzuivering. Nou, dus Luko, me, Motegi, Paul Somoharjo is mijn oud-voorzitter. Ik heb nog steeds respect voor die man. Dat me nou bemoei. No.
Dat is dat die nog niet. Omdat, kijk, hier zijn seksistische opmerkingen. Maar zijn opmerkingen, zou ik zeggen. Dus aan het ik me bescherm, sommige harde dat is dat die. Maar ieder kan een opmerking maken. Je begrijpt toch? Dus dat is dat me bemoeien. Ik heb bond zit dat is dat die. Ik ben shop steward voor een bond. En ik focus dat is dat die. Ik kom op voor de ambtenaren. En als je voor sommige een bond, dat me nog deed. Ja. Amicia, wat kan nou papieren waarop u een aantal dingen punt geweest hebt gezet, meneer Lichon? Sana de Trasan. Kijk hier, kijk, ik geef een voorbeeld toch? Kijk, VAP heeft 4 zetels in Nikeri behaald. En er zijn een aantal honderden ambtenaren in dienst genomen door die vorige regering. En nu is het dezezelfde Bronto Moharjo die deze Nikerianen wil tegenwerken. Wat ik de president van de Republiek Suriname wil zeggen. U bent president, maar u bent nog steeds voorzitter van de VAP. Sami wan tegen uw pres. Tegen werk desma voor Nikeri tegen de ambtenaren. Na uw egis maar uw werk tegen. Want de vorige regering tekens mijn dienst, maar is op omen voor desma. Sa vorige regering teken dienst. Stemt op uw partij VAP. Dus te bronto werk u. Te bronto werk denk de ambtenaren tegen. Na je egis maar in Nikeri, wani kasara maka mijn werk tegen. En daar ben ik bang voor u in 2025. Dus mi want tegen u tak no waka in asrevis su. Ja, no waka in asrevis su voor Bronto Moharjo. Want hij brengt zijn mensen wel op het ministerie van Binnenlandse Zaken. Maar uw mensen brengt hij niet op. En ik kan het staven. Hij zegt, mijn naam, amatak mina liegen on. Ik heb sterk het gevoel dat minister Bronto Moharjo of één, een analfabeet, of een lees mijn boom. Want mijn naam is Lichon Germain. En echt geen liegen on. Dus mijn vrede dat of een analfabeet, of een teken ten voor lees aan mijn boom. Maar Bronto Moharjo mi want tegen de baka. Als hij denkt dat hij een game wil starten met Lichon Germain, of start dat game telek en de minister Morofu Binnenlandse Zaken. Ik heb niets te verliezen. Hij heeft wel iets te verliezen, want hij is nu minister. En als hij een battle met mij wilt aangaan, dan wil ik een battle telek einde. En niet persoonlijk met hem, maar zijn attitude past niet bij het algeheel. Begrijpt u toch? Zijn attitude past gewoon niet. Die man straalt uit als een dictator. En heel wat mensen op het ministerie nu hebben een soort broodvrees. Daarom ben ik blij, ik zeg het nogmaals. Ik ben blij dat de vicepresident en de president uiteindelijk zijn uitgekomen met een statement dat die ambtenaren niet hoeven te vrezen. Want Bronto Moharjo die Amambo terroriseert desma wreed. Maar nu in Vrij Broko en met Breiti Taki, Chandrika Versat Santoki, Nangaroni Brunswijk, Brok en Vrij. Dat is wat we willen. Als we toch even doorgaan, heer Lichon, dat Saweshi heeft werkelijk het personeel van Binnenlandse Zaken problemen met Bronto Moharjo? Of is het de HVB? Want dat is wat Paul Moharjo zegt, dat in feite agerselijk HVB is het naar Bronto Moharjo, minister Bronto Moharjo. Nee, daarom zeg ik toch, ik heb geen probleem met Bronto Moharjo. Ik heb ook gezegd, ze hoeven hem nu weg te halen. Maar op het ministerie van Bisa, hij past niet daar. If me bij op een tegen de regering die zie, dan me botak tegen de regering. En ik heb ook niet tegen Bronto, maar zijn attitude en manier. Ja? Een man een arrogant man. En ik weet wat ik zeg. Ik ben in een partij van Patok. Een partij is een panavoorzitter. Een man een arrogant man. En ik ben niet bang om het te zeggen. Bronto Moharjo is een arrogante minister. Ja? Dus ik heb niets tegen de PL en ook niet tegen ABAP, VAP, NPS, nooit aan elkaar. Want met dat je toe, ondanks mij naar HVBR. U sabete, 17 februari, mi bede wanf de man, sabede na coalitie, sa kon op, gi asranan borgo. Ondanks mi na deelgenoot voor de vorige regering. Maar mi kon op gi volk. Dus wanneer ik praat voor het volk, voor het electoraat, vergeet ik dat ik deelgenoot ben van een politieke partij. Begrijpt u toch? Dus de man is het taki. Misdrijf je pleit voor een bijdrage. Tak de regering is dono nodig. Alleen had ik graag dat je zeker apart is aan de lidving. Ben je ook toe deelgenoot voor de huidige coalitie.
Maar we gaan harder voor werken. Nou, ik van dat ik noem dat ik knap dat shop steward en met dat de ambtenaar, maar alles maar dat ik mijn politiek zie. Dus dat politiek zie, of het afet wel dat ik if de man is doen bong, ja, dat kan het 2025 HVB na regering die cassette kondre. Ja, dus dat is het enige wat ik wil zeggen. Ja. Maar jullie hebben ook geëist dat minister Bronto Somoharjo minister af moet zijn op het ministerie. Jullie blijven bij jullie standpunt? Omdat ik weet dat die man een arrogante man is toch. Hij gaat niet veranderen. Nooit meer no JRP, wan Shwalanya, Trowang, wan Droivi. Dus wat Bronto Somoharjo is, dat is hij. Hij gaat niet veranderen. Die man is gewoon arrogant. Een man is op om naar libisma. Nu de taman gaat op de afdelingen. Voor gaat naar asma. Dat is maar een vrees. Maar daarom ik met het een lezen. Met breedte. Tak president, naar vice-president. De man komt uit today. Dan gaan we bericht. Me lees Star News. Me lees de waarheid online. Tak ambtenaren hoeven niet te vrezen. Wees na de last minute wang, no one's man afrede. Ieder wordt geaccommodeerd en ieder wordt uitbetaald. En dat geeft mij al een goed gevoel. En ik weet 100% dat dat Bronto Somoharjo niet een goed gevoel geeft. Want die man had een andere agenda. Ja. Yes. En wat is zijn agenda volgens u? Om die mensen te ontslaan, om zijn mensen te accommoderen. Ja, maar hij vergeet dat al die mensen Surinamers zijn. Ja, dus meneer Bronto Somoharjo wacht tipje zo rustig te abogroting of money die na kondre de tekst maar voor partij maar de trasana man president na vice-president takikba no was man egwe en no was man verwacht rancune en no was man verwacht niks gaan die mensen inzetten en die mensen zullen uitbetaald worden. Dat want taki illusion if a tango so dorelijk van pres na vice-president taki dat voorlopig down no jere miste want zolang as rana man ambtenaar dus mij kies de money, dan ben ik niks taki. Is dat toch want dat is tevreden. Maar zolang de ambtenaar niet kies de money, dus mij vrede taki. Dus de mensen zijn thuis gezet, ze hebben broodvrees, dan je miste ja. Dus ik kom niet op voor HVB'ers. Ik kom op voor Surinamers. Ja. Maar Tamara, morgen woensdag, meneer Lichon, je geregistreerd schrijf. Want jij bent ook, u bent ook adviseur, toch? En een van de categorieën is mensen die in dienst zijn, maar ze verschijnen niet aan het werk. Dus je geregistreerd die schrift. Ik ben vanaf 2014 in dienst. Misschien wist Bronto Somoharjo dat ook niet. Mijn man hebben dus in 2011 in dienst, dat mijn liep land Roko. Baka dat hij door geluk baka, ik kon 2014 baka in dienst. Dus hij heeft het niet over mensen als Jermaine Lichon. Hij heeft het over die nieuwe ambtenaren. En mijn schoolpapieren liggen daar op het ministerie van Aero. Ik weet niet, die me tek overplaatsen in Guabissa. Heeft de man tek mijn schooldiploma. Alle mijn schoolpapieren tja Guabissa ook toe. Ik weet het niet. Maar ik ben geen nieuwe ambtenaar. Ja man. Ze hebben het sec over die nieuwe ambtenaren.